succesvol waren. Het kabinet zegt onder de indruk te zijn van de uitkomsten van het burgerberaad Klimaat, maar neemt maar de helft van de 82 adviezen over. Premier Jette noemt het beraad een voorbeeld van hoe burgers en politiek samen kunnen werken. Er komen meer subsidies voor duurzame maatregelen, maar geen CO2-belasting voor de landbouw en ook geen wet tegen voedselverspilling. Wel komt er onderzoek naar een heffing op fossiel plastic en een verplichting om meer gerecycled plastic te gebruiken. En het Brabantse dorp Moerdijk hoeft mogelijk toch niet te verdwijnen voor de uitbreiding van haven- en industriegebieden. Het kabinet onderzoekt nu namelijk ook een minder ingrijpend scenario waarbij het dorp kan blijven bestaan. Staatssecretaris De Bad zegt dat er nog geen definitief besluit genomen is. Eerder werd juist uitgegaan van plannen waarbij alle ongeveer 1100 bewoners zouden moeten verhuizen en Moerdijk tegen de vlakte zou gaan. Eind volgende maand volgt het besluit in overleg met gemeente en provincie. Het weer: vanavond en vannacht kunnen er flinke regen- en onweersbuien vallen, mogelijk met hagel en harde windstoten. Het kwik daalt 's nachts naar een graad of 8 in het noorden tot 18 in het zuidoosten. Het waait bijna niet. Morgen krijgen we een droge en zonnige dag met in Limburg regen bij 20 tot 28 graden. Tot zover het radionieuws. De ster van de stad, altijd dichtbij. RTV Maastricht. Je luistert naar Lucas On Air. One glass of wine and you're on my mind. One sip of gin and I'm right back in. One shot of tequila and I really wanna feel you next to me, yeah. New me, moved on. I could leave with anybody. Drinking, you gone. Try to tell myself that I'm not lonely, yeah. I know I should stay out late. I know that a heart breaks. But one wrong sip is all it takes. I know I'll be at your place. I know that's all it takes. Lying to my friends, tell them that I'm going home early. You're the one thing that's ever gonna help me cure this lonely, yeah. I know I should stay out late. I know that a heart breaks. But one wrong sip is all it takes. I know I'll be at your place. I know that's all it takes. I know. One glass of wine and you're on my mind. One sip of gin and I'm right back in. One shot of tequila and I really wanna feel you next to me, yeah. I know I should stay out late. I know that a heart breaks. But one wrong sip is all it takes. I know I'll be at your place. I know I should let you go. Falling so fast, but I leave so slow. 'Cause one wrong sip is all it takes. I know I'll be at your place. Stella Lefty en I know deze plaat is... Ik weet dat deze plaat is best wel vaak gedraaid al in overige zenders, maar het is gewoon een hele bekende countryplaat op dit moment. Dat is natuurlijk wat we doen tegenwoordig bij Lucas On Air. De grootste country hits en lokale muziek. En de nadruk op lokaal vandaag, want we hebben de band It Seems te gast. Ja, even een applausje voor jullie zelf, heren. Van harte welkom dat jullie er zijn. We hebben Lars, Mark, Noah en Juri te gast. Van harte welkom, heren. Ja, hallo. Dank je dat je ons uitgenodigd hebt. Fijn om er te zijn. Ja, het lijkt erop dat het een leuke uitzending gaat worden vandaag met de band van It Seems. En ja, jullie hebben in januari een demo-EP uitgebracht, dus dat is nog niet een hele EP. Correct. Maar daar gaan we het deze uitzending wel over hebben, want ja, eigenlijk zijn het wel gewoon eigen nummers en kunnen we ze gewoon draaien. Dus ja, waarom noemen we het eigenlijk demo's? Absoluut. Maar daar gaan we nog wel even over verder. Eerst even het begin. Juri, laat ik bij jou beginnen. Ja, jullie zijn echt een hele lokale band, hè? Allemaal Maastrichtenaren. Allemaal. Wel de Maastricht in elk geval. Import. Nou, vertel maar waar jij dan vandaan komt. Nee, hè? ik ben geboren in Den Bosch, maar ja, ik woon al een paar jaar in Maastricht.
En dus allemaal een overige wijken van Maastricht, dat jullie zeker. inmiddels gelokaliseerd zijn. Ja. En jij woont hier gewoon letterlijk om de hoek. Ik in de straat. Dus toen ik erachter kwam dat het weer een Banken Studios was ik wel even aardig verrast van, nou lekker om de hoek, dat scheelde enorm. Nee, inderdaad. Dat is alleen maar leuk natuurlijk, want daar hebben we het graag, echte Maastrichtenaren hier in de studio. Uiteraard focussen we ons natuurlijk in Lucas Nair wel op de hele provincie, maar moeten we vaak ook even gewoon gehoor geven aan de stad waarin we in zitten en aan de hoofdstad. En dat is alleen maar goed natuurlijk. Maar ja, jullie zijn dus de band It Seems. Hoe is dat precies begonnen, Lars? Wil je dat even toelichten? Nou, we zijn eigenlijk begonnen uit een andere band. En die is toen destijds, zijn we daar eigenlijk mee gekapt. Want we merkten dat wij met z'n vieren eigenlijk wel een gedeelde visie hadden. Een gedeelde toekomstbeeld en ook wel een gedeelde muzieksmaak. En toen hebben we een eigen groepsapp gemaakt van This is the new band, It Seems. En toen zei op een gegeven moment Mark hier, die zei op een gegeven moment, It Seems, dat klinkt eigenlijk wel leuk. Dat is best En zo is dat gewoon een beetje gaan rollen. En we zijn nu ondertussen bijna een jaar verder, denk ik. En, zeker. Ja, zo gaat het dus wel. wel. Even een sparren toch even met de naam, weet je. We zaten nog even te kijken en toen kwam jij naar het einde aanzetten. Ja, maar waarom niet gewoon It Seems? Ja, prima. Het kan heel simpel zijn wat dat betreft, inderdaad. En Noah, wat voor muziek is het precies wat jullie maken? Rock, punk, alle twee? Zoiets, ja. Punkrock, ik moet zeggen, die staan niet op de EP, maar we zijn nu aan wat liedjes bezig en ik vind dat we ook wel steeds sneller en steviger worden. Ja, eens. Klein beetje zelfs richting metal toe soms. Ja, met momenten. Met momenten. Niet heel erg, hè, maar gewoon een beetje. Ja. Het kan alles zijn wat dat betreft, dus dat is alleen maar goed. Ja, lekker punkrock. Ja, lekker punkrock, daar gaan we ook de 4 nummers van beluisteren natuurlijk in deze uitzending van Lucas Nair. En we gaan ook hele zomerse countrymuziek luisteren, onder andere deze. I got my toes in the water, ass in the sand, not a worry in a world of cold beer in my hand. Life is good today. Life is good today. Well, a plane touched down just about 3 o'clock and the city's still on my mind. Bikinis and palm trees danced in my head, I was still in the baggage line. Concrete cars, oh, they own prison bars like this life I'm living in. But the plane brought me farther, I'm surrounded by water and I'm not going back again. I got my toes in the water, ass in the sand, not a worry in a world of cold beer in my hand. Life is good today, life is good today. Adios and via con Dios, yeah, I'm leaving GA. And if it weren't for tequila and pretty senoritas, I'd have no reason to stay. Adios and via con Dios, yeah, I'm leaving GA. Gonna lay in the hot sun and roll a big fat one and grab my guitar and play. Days flew by like a drunk Friday night as the summer drew to an end. They can't believe that I just couldn't leave, and I bid adieu to my friends. 'Cause my bartender, she's from the islands, her body's been kissed by the sun. And coconut replaces the smell of the bar, and I don't know if it's her or the rum. I got my toes in the water, ass in the sand, not a worry in a world of cold beer in my hand. Life is good today, life is good today. Adios and via con Dios, a long way from GA. Yes, and all the muchachas, they call me Big Papa when I throw pesos their way. Adios and via con Dios, a long way from GA. Someone do me a favor and pour me some Jaeger, and I'll grab my guitar and play.
Senoritas don't care when there's no dinero. Yeah, I got no money to stay. Adios and via con Dios. Going home now to stay. Just gonna prop up by the lake and put my ass in a lawn chair, toes in the clay. Not a worry in a world of PBR on the way. Life is good today. Life is good today. Lucas On Air, gepresenteerd door Lucas Lejeune. Yeah, I've been throwing down the whiskey. I ought to get my money back. And someone said it drowns a memory. Oh, but it ain't doing jack. Yeah, I've been sipping, I've been buzzing, shooting doubles like it's nothing, all but nothing makes you go away. I need something you prove, something stronger than I'm used to. Yeah, I've been pulling 92 hard and feel like nothing's gonna cut it, that's the hard truth. Yeah, I need something you prove. Oh, I need something you prove. Put them up till they shutting them down, yeah. You never ain't out of brand, yeah. Don't matter what time, what town, I can't get you gone. Turn the bar, yeah, upside down. Just looking for something that does it. I give them all my money, ain't nobody selling nothing. You prove something stronger than I'm used to. Yeah, I've been pulling 92 hard and feel like nothing's gonna cut it. That's the hard truth. Yeah, I need something you prove. Oh, I need something you prove. Yeah, I've been mixing liquors trying to get you gone. Oh, but I must be doing something wrong. 'Cause I've been working hard to fade your memory, baby, but the only thing faded is me. I need something you prove, something stronger than I'm used to. Yeah, I've been pulling 92 hard, I feel like nothing's gonna cut it, that's the hard truth. I need something you prove. Oh, I need something you prove. Morgan Wallen en You Proof in Lucas On Air op RTV Maastricht. 7:15. En ja, we zijn even druk op onze telefoons. Wat links aan het verspreiden. Want de mensen die normaal krijgen wat appjes binnen. En dat klopt. De visual radio stream op de website van RTV Maastricht die werkt om een of andere reden niet. Dat ligt niet aan RTV, kan ik je verzekeren. Maar dat ligt aan de serverstream wat daar dan achter zit. En die hebben serverproblemen. Dus ja, betaal ervoor. Maar ja, bedankt alsnog. Maar je kunt het wel volgen op YouTube daarvoor. Dus je kunt naar YouTube gaan, Lucas On Air. En daar is alles live vandaag. Gewoon zoals je het gewend bent. Dus kun je het ook streamen via Chromecast en zo. Kan eigenlijk altijd al. Maar dan kunnen we jullie nu allemaal naar YouTube pushen. Jij krijgt wat leuke reacties binnen. Noah, jij was al met de camera aan het zwaaien. Misschien. Ja, ik kreeg van mijn huisgenoot dat ik... ik was naar de camera's aan kijken en naar wijzen. Ja, ik kreeg dat al meteen door. We zwaaien naar iedereen. Je hebt die door, hè, alleen maar goed natuurlijk. En als Jerome of meer mensen die aan het kijken en aan het luisteren zijn vragen hebben, stuur dat vooral door. Dat kan via YouTube in de comments waar je dus aan het kijken bent. Daar kun je direct een comment achterlaten of je doet het via WhatsApp. Kan ook 06 1304 8885. Je kunt alle vragen stellen aan de heren hier aan tafel van It Seems. Want ik ga ze wel allerlei vragen stellen, maar dat is eigenlijk alleen maar leuker als de gasten dat doen. Want die hebben toch vaker wel wat creatieve vragen of hele moeilijke vragen op dat gebied. Alles is welkom. Maar laten wij even beginnen met de EP, mannen. Want ja, jullie komen af van een andere samenwerking. Leek het toen op dat jullie samen toch de betere visie hadden voor een band. Maar wanneer is dan het punt gekomen dat jullie denken, nou, we gaan gewoon het eigen nummer schrijven en dat op een EP zetten? Wat is dat nou eigenlijk is dat is begonnen met Come and Get It dan. En eigenlijk was het gewoon, we gingen de eerste repetities, hebben een beetje, we gaan wat koffertjes spelen, gewoon even leuk weer een beetje zo. En toen had ik eigenlijk een baslijntje geschreven.
die van Come and Get It. Ja. En toen ben ik bij jou thuis langsgekomen met de amp. Ja. Zijn we bij jou thuis en we gewoon... Zijn we wat gaan uitwerken eigenlijk? Ja, gewoon daarmee een beetje wat liggen spelen eigenlijk. En toen hebben we dat meegenomen naar de eerste repetitieruimte. Ja. En eigenlijk kwam Toch gewerkt. Come and Get It heel snel tot stand eigenlijk. Ja, die komt snel. Dus het was in eerste instantie misschien helemaal niet de bedoeling dat jullie eigen nummers gingen schrijven, maar dat kwam dus een beetje gewoon erin fietsen. Zo. Jawel. Dat was wilden we wel, ja. Dat is ook een van de redenen waarom wij met z'n vieren toen door zijn gegaan. Dat wij heel duidelijk voor onszelf hadden dat we echt zelf muziek wilden gaan maken. Nou, en dat is uiteindelijk gebeurd. Dan moet je dat soms ook gewoon opstaan en doen. Ik probeer een beetje het bruggetje te maken naar Come and Get It. Want dat is de plaat die we nu gaan draaien. En dus de eerste plaat op de EP van It Seems. Hier bij Lucas on Air. En heb je dus vragen en heren aan tafel? Stuur het vooral door via 06 1304 8885 of YouTube. It's like I waited day and night. Been waiting years for this fight. Vision's blurry, nothing but messy thoughts. Come on and get it. I wish you the best of luck. Easy does it, slowly win this race. Even if I land right on my face. These are ringing, it just doesn't seem to stop. God forbid I don't make it to the top. So come and get it, come on, go and get it. So come and get it, come on, go and get it. What are you waiting for? It's your wake up call. I won't wait no more. Get up and take it all. Stick to the plan and keep it on the move. Doesn't now, you'll just lose your groove. Lots of eyes, nothing but racing thoughts. Come on and get it, let's see who's getting caught. Slip the fences and staying on the run. Have a little with just having some fun. Shaking hands, it just doesn't seem to stop. I ain't done till I make it to the top. So come and get it, come and go and get it. So come and get it, come and go and get it. What are you waiting for? This is your wake-up call. I won't wait for. Get up and take it all. So come and get it, come and go and get it. So come and get it, come and go and get it. What are you waiting for? This is your wake-up call. I won't wait no more. Get up and take it all. So come and get it, come and go and get it. So come and get it, come and go and get it. What are you waiting for? This is your wake-up call. I won't wait no more. Get up and take it all. So come and get it, come and go and get it. So come and get it, come and go and get it. What are you waiting for? This is your wake-up call. I won't wait no more. Get up and take it all. It Seems en Come and Get It. Dus de eerste plaat van een EP. Eerste plaat die ze ooit geschreven hebben, maar lang na niet de laatste. Maar waar ik wel benieuwd naar ben, dus nou, wat was dan meteen al het idee bij de eerste plaat qua boodschap? Wat moeten we komen en gaan halen? Ja, dat zou ik eerder moeten zeggen. Ik ben wel zo draaien van, ja, wat moet ik zeggen? Ja, wat is het? Onze eerste plaat, we willen eigenlijk gewoon meteen al de markt opkomen en zeggen van, hier zijn we. Dit is wat wij gaan doen. Uh-huh. Dat is eigenlijk een beetje de schreeuw van, we gaan gewoon muziek maken. Dit wordt gewoon leuk. En that's it. Er is niet meer achter. Het is niet een hele diepe message van, kijk, we zijn er voor de economie, we zijn er voor de... Nee, het is gewoon, we willen gewoon muziek maken. Dit is wat we doen en het wordt gewoon leuk. Gewoon hier een bak energie in je Ja, precies. en gaan. Eigenlijk wel. Kom met dansen, gaan springen, gewoon maken leuk. Dat is gewoon wat de bedoeling is. En ja, ik denk dat we wel dat idee een beetje goed eruit hebben weten te halen. Met, Absoluut. Niet stilzitten, gaan we wat doen. Dat is meer energiek. Ik kan me dan voorstellen dat die andere platen redelijk snel erop zijn gevolgd. Die gaan we natuurlijk ook nog draaien, want er staan nog 3 andere nummers op de EP die in januari uitkwam. Maar hoe hebben jullie dat dan vervolgens aangepakt om ze te gaan opnemen? Het zijn nog demo's, dus ja, het kan misschien wat beter gemasterd of gemixt worden, maar het is wel gewoon goed om te draaien. Ja. Maar hoe hebben jullie dat aangepakt om het digitaal te krijgen? Nou, eigenlijk, we hebben het sowieso opgenomen bij Thijs Becker in Hier.
Dat is de buurman van mijn oom en tante. En die heeft heeft hij gewoon een studiootje staan. En hij doet dus ook opnemen en zo. Dus ja, daar hebben we het opgenomen. En ja, eigenlijk, we hebben het ook eigenlijk allemaal heel snel. We hebben die 4 dingen, we hebben er 1 middag hebben het opgenomen. Misschien leuk om te vertellen dat we eigenlijk gingen om Come and Get It op te nemen. En het allemaal zo vlot liep dat we gewoon die dag maar gelijk 4 songs hebben opgenomen. De 4 songs die we, misschien zoals we nog aan het afronden waren, weet je wel. Wat een 5 uur de tijd hoor. Zo simpel is onze muziek gewoon. Ja, dat wel. En is dat dan ook de reden waarom het nog demo's heten? Want ja, een demo zegt mij van, het is nog niet helemaal af, maar we willen het wel graag laten horen. Of wat is daar dan gedacht? Ja, dat eigenlijk. We wilden wel gewoon iets al online hebben. Dat mensen al iets konden horen. En het is inderdaad, er zitten wat foutjes in. Het is inderdaad misschien niet helemaal hartstikke perfect. Dat wilden we eigenlijk ook niet. Nee. Vonden we bij het genre ook best wel leuk. Yes. Ja, het is ook gewoon live opgenomen natuurlijk. Dat was het eigenlijk. We wilden gewoon even dat online hebben. Ik denk als we richting een eerste EP of album gaan, dat we misschien wel een paar van die 4 platen of zo wel opnieuw gaan opnemen. Ja. Misschien wat verfijn en zo. Nee, zeker. Maar je moet, de beste manier om te beginnen is gewoon ermee te beginnen natuurlijk. En dan later daar vanaf verder te werken. Maar dat is in elk geval al goed om een eerste impressie van It Seems te krijgen. En die gaan we dan ook nog zeker krijgen de rest van de uitzending. Maar eerst gaan we luisteren nog naar Luke Bryan en All My Friends Say in Lucas On Air. I got smoke in my hair, my clothes thrown everywhere. Woke up in my rocking chair, holding a beer in my hand, sporting a neon tan. My stereo cranked up, I can't find my truck. How'd I get home from the club? Ain't got a clue what went down. So I started calling around.
Luke Bryan met All My Friends Say. Nou, Friends, dat hebben de mannen aan tafel hier zeker, want ze zijn volop aan het zwaaien naar iedereen thuis. Waar je dus via YouTube kunt meekijken. Maar ja, veel mensen om gedag tegen te zeggen, dus dat is alleen maar leuk natuurlijk. Waar ik even wat over wil gaan hebben is waar het eigenlijk allemaal voor jullie begonnen is. Want we weten dus, oké, de band is ontstaan uit een eerdere band. Vervolgens dus zelf echt muziek willen gaan maken. Maar dan de persoonlijke interesse voor muziek. Te beginnen met jou misschien, Juri, is... daar heeft toch iedereen wel een aanleg voor van... je besluit iets met muziek te gaan doen. Ja, nee, het is inderdaad gewoon op een bepaald moment gewoon begonnen dat ik gewoon een interesse had. Ik zag het toch vaak al met festivals, noem maar op. Dat ik toch al had van ik wil ook wel iets met muziek doen. Toen ben ik begonnen met basgitaar eigenlijk te leren. Heb ik ook bij Cumulus bij de muziekschool gedaan. Vanuit Cumulus heb ik ook nog meteen dat met een bandje spelen gewoon gedaan. Dat is dan ook een beetje een soort van lespakket. Mm-hmm. Toch 10 jaar lang volgehouden met één zo'n band. 10 jaar. Maar ja, 10 jaar. 10 jaar. Maar dat gaat natuurlijk nergens heen, want ze komen en ze gaan. En ik ben dan de enige die nog een beetje overblijft. En dan op een bepaald moment ook zoiets van, oké, de grap is nu al een beetje vanaf. Ik ga wel anders doen. En toen, we zijn dus weer verder gekomen. En dan van de een kwam het ander. Voor jou, Noah, hoe zit dat? Iedereen heeft natuurlijk toch wel een manier hoe je dan besluit dit allemaal te gaan doen. Ja, ik ben wel ook heel vroeg begonnen. Ik ben 9e ben ik piano gaan spelen. Ook bij Cumulus dan, daar ben ik mee begonnen. Klassiek piano en zo. En dat heb ik toen toch wel een jaar of 6, 7 gedaan. En toen ben ik een beetje langzaam op de middelbare, zo ben ik een beetje met basgitaar begonnen. Want dat vond ik eigenlijk toch wel leuker eigenlijk. En dat heb ik toen gedaan. En en daarna dat heb ik ook weer even laten liggen, want ik heb altijd heel goede motivatie voor alles. En toen inderdaad in de coronatijd heb ik de bas echt opgepakt. Dan ben ik echt gewoon ermee bezig geweest. Mm-hmm. Ja, dan krijgt u ook die drive van, oké, ik wil ook muziek maken. En dan ook, dit genre vind ik toch wel een van de leukste om te doen. Ja. Nee, zeker. Ja. Dat past er alleen maar bij. Mark, gaan we naar jou. Hoe is het voor jou begonnen? En ook misschien dat jij nog even kunt benadrukken welke functie nou iedereen precies heeft in de band. Dat moeten we ook nog wel even erbij zeggen. Inderdaad. Dat is op zich wel handig. De eerste die hoorde, Juri, die zingt. Noah is de bassist. Ik ben de drummer. En degene die waarschijnlijk zo meteen komt is Lars, is de gitarist. Yes. Dus voor mij is het eigenlijk begonnen, ook op mijn 8e of 9e in Den Bosch bij de drumfanfare. Daar beginnen op slagwerk. Na een aantal jaar wel iets van drums erbij gedaan. Maar toen ik ging studeren eigenlijk laten vallen. Een drumstel op je studentenkamer is toch wel onhandig. Genau. Maar na mijn studie ben ik naar Limburg verhuisd. Drummen weer opgepakt. Eerst bij een big band eigenlijk gegaan. Omdat ik toch wel die blaasmuziek achtergrond heb. En vanuit daar weer van allerlei projecten op kunnen pakken. Waaronder dit ook erbij. Wat toch weer een heel ander stuk is dan iets van marching bands of de big bands die ik gewend was. Dus maar goed, wel een goede persoonlijke muzikale achtergrond wat dat betreft. Dus veel genres die je daarbij in helpen. Lars, jij hebt sowieso ook... doet muziek, maar ook een beetje stage lopen in die weg. Dus doet veel meer met muziek ook wel. Ja, voor mij is het ook wat wel leuk om daarop in te springen. Die marching muziek waar Mark het net over had, daar is voor mij eigenlijk ook begonnen. Ik speel namelijk ook trompet. We zitten ook in dezelfde marching band. Dus daar kennen wij elkaar dan weer van. Wel altijd meer interesse gehad, ook richting deze genres inderdaad en richting gitaar. Dus op een gegeven moment ben ik dat zelf ook steeds meer gaan doen. En zo ben ik eigenlijk uit die passie voor diezelfde muziek ook terechtgekomen bij Pobbe Limburg. Die meer mensen hier in de regio waarschijnlijk wel kennen. Daar heb ik een stage gelopen, dat is heel leuk gegaan. En ik heb het eigenlijk nooit meer losgelaten, die genres en die muziek. Ja, zo blijft het toch allemaal onderdeel van je leven, die muziek. En dat is alleen maar goed natuurlijk. Ga daar vooral zo mee door. Carry On van Kenny Chesney is de volgende plaat. She was 69, still smoking, serving hurricanes since the schooners wore open. When she poured me one, I asked the secret. She said, don't ever let grass grow up underneath you. Carry on, karaoke, it don't matter if you can't carry a tune in a bucket anyways. Carry on, who cares what the naysayers say? If it's Saturday night, get carried away. Carry on, carry on. You can't carry nothing with you, and it won't be long till it's 6 carrying you home. Till then, you gotta carry on. Well, it turns out she kissed Elvis. A story she told would make Penny Lane jealous, and she said, "Hun,
My shift's ending, beside a peace sign at the bottom of my ticket. Carry on, karaoke, it don't matter if you can't carry a tune in a bucket anyways. Carry on, who cares what the naysayers say? If it's Saturday night, get carried away. Carry on, carry on. Can't carry nothing with you, and it won't be long till it's 6 carrying you home. Till then, you gotta carry on. If it feels good, do it. If it doesn't, then don't. Carry on, carry on. Yeah, man, you gotta carry on. Carry on, karaoke, it don't matter if you can't carry a tune in a bucket anyways. Carry on, who cares what the naysayers say? If it's Saturday night, get carried away. Carry on, carry on. If it feels good, do it. If it doesn't, then don't. Carry on, carry on. Yeah, man, you gotta carry on. Yeah, man, you gotta carry on. Yes, ma'am, I'm gonna carry on. Kenny Chesney in Lucas On Air. We gaan door naar een volgende plaat van It Seems. En die heet Fake. Nou, het is zeker gewoon een echte plaat wel gewoon hoor. Het is weliswaar nog een demo. Maar nu wordt hier net aan tafel opgegooid dat jullie daar best wel lang over deden om dat op te nemen. Het was sowieso al niet het plan om diezelfde dag op te nemen, hoorden we net al. Nee. Toen jullie hem gingen opnemen. Maar ja, waarom heeft je er zoveel moeite in gezeten dan? Ja, nou kijk, zo makkelijk als Come and Get It kwam, zo lang hebben we eigenlijk over Fake gedaan. Ja. Ja, nou. Maar niet per se het opnemen, maar meer het maken van. Ja, het maken ervan, ja. Dat daar hadden we wel flink wat meer tijd bij nodig. Ja. Omdat we eigenlijk helemaal niet wisten wat we daarmee wilden doen. Die hebben zelfs ook, we hebben hem ook even een tijdje gewoon even achtergelaten. Hè? Ja, en dan we hebben hem echt laten liggen. Later weer opgepakt. Ja, klopt. Ja. En waarom zat daar zoveel tijd in om het te maken? Nee, ja, we reden voor eigenlijk. Nee, niet echt. Ja, we wilden gewoon niet. We kregen gewoon niet echt van dat is wat we leuk vinden. Er kwam steeds niet die sound of zo van, dit is het. Het was steeds van, is dat echt? En dan ga je twijfelen. Ja. Uiteindelijk hebben we wat we hebben, daar zijn we hartstikke tevreden mee, moet ik zeggen. Toch? Zeker. Ja, ik spreek even ons allemaal. Maar... ja, dat nee, mag wel. Nee, ik ben het niet mee eens. Maar en waar gaat de plaat dan over? Was het dan dat de boodschap eerst kwam en daarna pas de melodie die je erbij wil? Of andersom? De melodie eerst eigenlijk. Eerste melodie, ja. Bij de meeste zat de eerste melodie. Want ja, klopt. Ja. Dit was ook gewoon meer van, we hadden eigenlijk zoiets van, zullen we misschien een beetje een soort van zo'n Rage Against the Machine baslijn of zoiets. En dan zo van, maken we daar gewoon een beetje rap, iets achtigs bij. Ja, dat heb jij ook gedaan. Dus wat de boodschap is, dat is jouw kant. Ja, boodschap. Ik heb het even vrij kort gehouden. Ik moet wel heel eerlijk toegeven, wat betreft achterliggende gedachten, die zijn soms ver te vinden hoor. Ik plak dat meestal een beetje achteraf pas. Okay. En die tekst moet gewoon leuk klinken en daar komt het dan eigenlijk een beetje aan. Ja, maar Fake gaat toch echt wel ergens over? Fake heeft wel een boodschap. Jawel, natuurlijk wel. Het is soms een vertrouwen eigenlijk als het ware. Wat je kan hebben in mensen, maar ook soms weer ver te vinden is. Dus niet altijd kijk even verder dan je neus lang is. Dat is eerder het idee, weet je. Okay. Een beetje zo'n typisch punk against the system-achtig idee. Kijk, het is wel een punk onderwerp, ja. Daar heb je daarom. Dus dat is het hele idee een beetje erachter. Maar Maar hoe kom je daar dan op? Gewoon, het lijkt me zo gewoon, als het goed klinkt, dan gaat hij. En dan verzin ik gewoon meer op het rijmend. En dan, het is echt niet heel erg ingewikkeld allemaal over nagedacht. Het is meer van, ik ga het hier enigszins over hebben. Nou goed, prima, dan proberen we het daar maar verder mee. En dan komt het een beetje vanzelf allemaal. Nou, dan gaan we er naar luisteren. It Seems met Fake dus hier in Lucas On Air op RTV Maastricht. En heb je vragen, stuur ze door. Corny behavior and hugs for everyone. But he talks shit about you behind your back. Yeah, you know the type. A scumbag, through and through. A so-called friend to all. We're not gonna let that slide. Nah. Fuck that shit.
speak. I don't really wanna hear your voices and now the pain in my life with words that are sharp like fucking knives. Come on now, what will it be? What does it take for you to see the fuck out? Grab your coat inside you. Get it now, join the fight. Keep running till you see the light. Get it going, it's fight or flight. I'm not stopped, you're in my side. You're a fake. You're a fake. You're a fake. Upgrade, never you scan. Let's hear it now. What's the fucking plan? Acting up like you're oh so nice, but following the rules. No dice. Look at you, you screaming child. Kicking around, that's fucking wild. But excuse me for that shit. Because you really think that you're a savior. Go ahead, think what you want. Thinking you're leaving the way you want. Eating fast with a zero place. Yeah, you're here worse than wrong. Not gonna listen to what you say. This ain't no game, I'm gonna play the song. This helps you well, as I promise you. This way the ball, so get up now. Join the fight. Keep running till you see the light. Keep it up, it's part of fight. I'm not something to live by side. You're a fake. You're a fake. You're a fake. This is it, this is the end, but I'm not done, I'll run through it. This is it, this is the end, but I'm not done, I'll run through it. This is it, this is the end, but I'm not done, I'll run through it. This is it, this is the end, but I'm not done, I'll run through it. Get up now, join the fight, keep on if you see the light. Keep it up, it's fun or fight, I'm not stuck, you're in my side. You're a fake, you're a fake, you're a fake. Fake. Ja, past er wel bij. We hebben ook een mooie stroboscoop hier in de studio, alsof het nog niet warm genoeg is in de studio. En dat past natuurlijk wel bij de muziek van It Seems. 2 platen al gehad en we hebben nog 2 platen te gaan. Onder andere zometeen Fellow Soldier, dat is de langste plaat van de EP. Ja. Daar gaan we het ook nog wel even over hebben. Maar eerst wil ik het even ook nog opgooien. Ja, we zien het mooie logo van de band op de televisie. Jullie hebben me zelfs een heel mooi patje gegeven. Daar ben ik wel blij mee natuurlijk. Allemaal voor de collectie van alle dingen die ik meekrijg van de show. Maar jij hebt er ook in op trouwens, Lars. Is daar een gedachte achter bij het logo van de band? Het is een soort geel papiersneetje of zo. Of, ja, wat zien? Ja, moet even kijken naar onze grafisch designer hier. Dat is je doet veel voor de band, hè? Nou, ik ken genoeg wat betreft het hele maken van. Dus dat scheelt wel enorm op het gebied van reclame. Hè. Dan komen we terug bij mijn eigen baan. Hè. Maar goed. Nee, dat heb ik inderdaad een beetje zo gedesigned. Het is niet echt een achterliggende gedachte of zo. Het moest gewoon een beetje leuk uitzien. Leuk ding wel over lettertype. Een klasgenoot van me van vroeger heeft deze gemaakt. Heeft hij een compleet project voor uitgewerkt en alles. Enorm veel tijd in gespendeerd. Okay. Een hele 2 jaar. Heeft dat op gigantische rollen papier echt gewoon uitgeverfd en alles. En toen hij dat zei van ik ga dat binnenkort releasen. Nou, ik was wel een van de eerste die zei van nou, dat vind ik wel tof. Ik vind het heel leuk, dat wil ik graag supporten. Ik koop dat gewoon meteen van je. Okay. En ik heb ook gezegd van ja, luister, als het nog een keertje voordoet, misschien een video zou ik gebruiken voor hebben. Of ik weet niet wat, ja, dan laat ik je meteen weten. Nou, ik kwam een hele tijd terug bij de reunie ook weer tegen en ik zei van nou, knul. Heb ik wel leuk nieuws voor je. Ja, ik heb jouw lettertype heel goed kunnen gebruiken. Kijk hier eens. Hey, dat ziet er heel bekend uit. Ja, dat klopt. Dat is jouw lettertype. Tof, hè? Dus dan was hij wel heel... Dat was trots, jongen. Dat was heel leuk. Nou, dus heb je wel echt een eigen stijl qua band dan. Dat ook wel. Ja. Dat is niet na te trekken, laat ik het zo zeggen. Ja, het is geel, het logo. Het EP, of de cover van de EP lijkt er ook een beetje op. Zit daar verder gedachten achter? Buiten dat jullie misschien ook een beetje geel gekleed zijn vandaag? Nee, we zijn natuurlijk ook gewoon hartstikke groot
groot fan van Rode JC. Oh, pas op, dat moet je niet zeggen hier in de maar nu ze bij de Angels uitzitten, laat maar. Oei. En jullie wonen nog allemaal in Maastricht. Ja, tot dat zei, ja. Nee, dat is ook maar grappig. Ik ben gewoon diehard MVV natuurlijk. Zoals dat hoort. Nee, hebben we elke gedachte erachter? Nee, het zag er mooi uit. Dat was Ja, het ziet er wel uit. Niet veel bands hebben deze kleur. Nee, het heeft ook wel een punk vibe natuurlijk. Ja, ik weet niet. Het moet schreeuwende kleuren zijn. Ja. En geel, daar heb je wel snel mee gevonden. Dus dat was het hele idee erachter. Het valt ook gewoon op. We krijgen echt commentaar dat mensen die stickers overal vinden. En het wordt wel gelijk naar ons teruggelinkt. Dus, Vandaal. Het valt erin en dat is alleen maar goed natuurlijk. Dus nou weten we daar ook weer het verhaal achter. En dan gaan we nu luisteren naar Cody Johnson. The only ring I gave her came collect from county. She finally called it quits and said she's better off without me. And I'd be better off if I could stay out of this glass. But on this here stool, this here pool, swearing she'll come back. She says I ain't got a shot, but I'm sitting here with two. I can't stop falling off the top of good old Mountain Dew. And they ought to make the bottle a little harder to get into. But they don't make that liver killer, corn mash, brown liquor, black label, loudmouth soup foolproof. Oh yeah. It's like it sees me coming and pours itself into a man who's down to nothing, feeling Johnny Walker blue. It makes the dial number when it makes me drink enough, and it wakes me up hungover and makes her keep on hanging up. Saying I ain't got a shot, but I'm sitting here with two. I can't stop falling off the top of good old Mountain Dew. They ought to make the bottle a little harder to get into, but they don't make that liver killer, corn mash, brown liquor, black label, loudmouth soup foolproof. Fool me once, he'll fool me twice. Just fool me strong and over ice. I ain't got a shot, but I'm sitting here with two. I can't stop falling off the top of good old Mountain Dew. They ought to make the bottle a little harder to get into. But they don't make that liver killer, corn mash, brown liquor, black label, loudmouth soup foolproof. Ja, is deze uitzending ook wel foolproof? Mag het open. Maar het is in elk geval wel gezellig met de heren hier aan tafel van It Seems. En we gaan een plaat weer van ze draaien. Fellow Soldier. De plaat is oorspronkelijk iets van 5 minuten lang. Als jullie het niet erg vinden, hebben we iets van de radio-edit van gemaakt. Dus duurt nu ongeveer iets van 4,5 minuten. Dat is alsnog best wel flink. Zo goed als de hele song eigenlijk nog altijd. Dus maakt niet uit. Ga maar eens draaien. Maar wat is de gedachte erachter? Fellow Soldier. Wat illustreert die naam dan weer? Kijk maar weer naar mij. Hè? Ja, Juri is dus wel degene die met de teksten en zo komt. Er wordt automatisch wel naar mij gekeken. Fellow Soldier. Zoals je fake hebt, dat je niet iedereen moet vertrouwen. Dat hele systeem in principe. Dan kun je ook wel zeggen dat je vast zit in een bepaalde routine. En ja, je hebt bijna maar te willen. Dit is gewoon hoe de wereld werkt. Ja, het kwam ook een beetje door dat riffje. Dat voelde een beetje alsof je marcheerde. Ja, dat was wel. Het hadden iets van Soldier, Fellow Soldier, iets in die trant. Dus we zijn al een beetje kanonnenvoer, om het zo te zeggen. Een beetje sterk. Bijna wel. Maar laten we het daarop houden inderdaad. Ja. Oké, en vanwaar dat deze plaat dan wat langer is, want het valt wel... De rest van de platen zijn redelijk normaal, om het zo te zeggen. Maar deze schiet er wel wat uit. Is dat voor als jullie op het podium staan praktischer of zoiets? Of, Ja, dat vult inderdaad de tijd heel goed. We hebben dat uren vol gemaakt. Er zitten ook wat solo's in die ook wat tijd pakken allemaal natuurlijk. Ja. Maar dat ontstaat er dus eigenlijk dat gewoon. Ontstaat dat was niet van tevoren. Daar denken we niet echt over na, nee. Nee, zeker niet. Nou, in het kader van dat hij wat langer is, dan gaan we maar gewoon meteen draaien. Dan weten de mensen thuis dat ook alweer. Gaan we dus luisteren naar It Seems en Fellow Soldier. Heb je in de tussentijd vragen aan de heren hier aan tafel van It Seems? Stuur ze vooral door. Smell
myself it's 2 a.m. and what I have to do. Just a soldier with no unit also go. Destruction's my name, it's spreading terror, makes me whole. The game of war started to march and fellow soldiers and Fellow Soldier van It Seems. Ja, het klinkt lekker. Veel goede gitaarsolo's in. En het is toch wel echt hoge kwaliteit muziek. En ik ben niet de enige die dat vindt. Wat deed je precies? Nee, hij vond het een matige solo. Ik maakte gewoon het handgebaar van, nee, valt reuze mee. Nou, dat vind ik niet. Dat vind ik toch niks op af te dingen op de gitaarsolo. Dus dat is... En ik ben niet de enige die dat vindt, want Sonja, en volgens mij klinkt dat voor één van de heren hier aan tafel, weet ik bekende naam. Ja, best wel, ja. We vinden jullie helemaal geweldig. Love this sound, maar wanneer komt er een nieuw nummer uit? Ja, even voor de context. Dat is mijn mama. Allemaal leuk. Mama. We zitten nu lekker op de bank met mama en papa en mijn vriendin lekker samen te kijken. Dus dat is super leuk. Daarover gesproken, we kregen ook een bericht binnen dat Mark iets te weinig aan het woord was. Dus Mark, vertel eens wat. Komt er een nieuw nummer? Zo jongeman, wanneer komt die nieuwe song van ons uit? Of songs? In principe hebben we eigenlijk al een paar opties weer, een paar nieuwe demos hebben we al liggen. Maar we moeten het weer eens gaan opnemen. Daar zijn we nou de plannen voor aan het maken om eventueel ook een paar van deze demo's dan in de goede versie uit te brengen. Ja. Dus ja, hou ons in de gaten zou ik zeggen. Ja, zeker. En dan kan dat natuurlijk allemaal online komen. Er zit nog een tweede gedeelte aan die vraag. Dat is alleen maar leuk, maar die gaan we nog even bewaren voor het tweede uur. Maar daar komen we dus zometeen op terug met de heren hier aan tafel. Maar het is alleen maar leuk als er vragen binnenkomen. En doe dat dan ook vooral voor iedereen die mee aan het kijken en het luisteren is. Want dat zijn er behoorlijk wat volgens mij. Dus dat kan zoals Sonja dat deed via WhatsApp 06 1304 8885. Of laat gewoon direct een comment achter op YouTube waar je aan het kijken bent. Wij gaan door naar Ernest, een hele zomerse countryplaat ook weer, Lorelei. Sailor's tale is old as time. You're looking for treasures you'll never find. You can hear a lonely voice in the midnight air. Sounds right around the corner, but she ain't nowhere now. Lorelei, Lorelei, I still hear you whisper in the dead of night. You wreck my world and I don't know why. I keep my sails in the wind for you, Lorelei, Lorelei. I try to cover my ears and close my eyes so I don't go falling for your wicked lies. But I have and I will another 100 times. The more I'm looking for you, girl, the less I find good. Lorelei, Lorelei, I still hear you whisper in the dead of night. You wreck my world and I don't know why. I keep my sails in the wind for you, Lorelei, Lorelei. Sometimes I wonder if you're only in my head, but I ain't giving up on us just yet. I can't. Lorelei, Lorelei, I still hear you whisper every time I close my eyes. You always wreck my world and I don't know why. I keep my sails through the wind for you, Lorelei. Alright, Lorelei, Lorelei, I still hear you whisper in the dead of night. You wreck my world and I don't know why. I keep my sails in the wind for you, Lorelei. And I'll be coming back again for you, Lorelei, Lorelei. Lucas on Air. Lucas Le Jeune. She left me standing on a porch down in Georgia, had me begging, yelling, baby, don't leave. She had her middle finger waving out the window like she didn't give a damn about me. I'd have been better off if she took the dog and left me with nothing to do but head down to the bar and get a head start on healing these
Combs en Alcohol of Fame. Het is zo gezellig hier in de studio. Bij de man aan tafel is altijd, dan zijn we in gesprek en dan moeten die microfoons opeens aan. Er is geen alcohol tot dusver nog bij betrokken. Ik drink zelf het ook niet, mannen. Dus vandaar dat ik het jullie ook niet kan aanbieden. Nee, helemaal niks. Dit is geen water, hè? Ja, dat weet ik. Aan de karaf. Pure gin, nee. Ja, weet ik dus niet. Kan ik jullie dus niet op vertrouwen? Nee, maar maar voor de mensen dus thuis, de stemming is jolig, maar dat is alleen maar leuk natuurlijk. En zo gaan we er nog een uurtje tegenaan. Zometeen na het nieuws van 8 uur komt er nu in elk geval aan. En dat is natuurlijk alleen maar goed. Sonja stuurde ook nog, we zitten hier lekker te genieten van de uitzending. Dus dat is alleen maar aardig vonden natuurlijk. Als verder mensen nog reacties hebben, dan kan dat. Voor het tweede uur stuur ze vooral op 06 1304 8885 via WhatsApp. Of laat gewoon een comment achter waar je aan het luisteren bent. Wat ik me wel afvraag, heren. Jullie zijn elkaar dus uit een vorig project tegengekomen. Zijn nu met z'n vieren. Is dit de definitieve opstelling voor de band voor de volledige toekomst? Of zou er eventueel nog een instrumentist bij kunnen of zoiets? Nou ja, daar hebben we eigenlijk al een beetje wat mee te maken gehad eigenlijk. Ja, eigenlijk wel. Ja. Alleen ik denk inderdaad dat voor nu eigenlijk gewoon 4 de dynamiek gewoon het fijnste is. Ja. Dat zeer zeker inderdaad. Ja. Dus never say never, maar... Nee, dat niet. Nee. Voor hetzelfde geld kan er nog inderdaad iets gebeuren in de toekomst waardoor we toch weer zoiets hebben van, weet je, laten we het gewoon proberen, maar... Vooralsnog inderdaad gewoon 4 aanhouden. Dat is gewoon de golden number. Nog 3 bassisten of zo. Het enige wat je nog misschien nodig hebt is een manager of zo. Om alle dingen te regelen. Dat wel. Ja, zeer wel. Dat zou fijn zijn. Want hoeveel zijn jullie gemiddeld zo per week aan kwijt qua tijd in de band? Gaat er veel tijd in zitten? Gaat er weinig tijd? Ook met alle dingen eromheen natuurlijk. Ja... We repeteren 3,5 week. 3,5 week. 3,5 uur meestal per week. Ja. Als ze het toelaten, ja. Maar ja, kijk, en ook met social media en zo. Eigenlijk moeten we er mee bezig zijn. Ja, dat is waar. En hoeveel tijd daarnaast, dat valt eigenlijk reuze mee. Ja, hangt ook af. Kijk, als wij een optreden gepland hebben, dan zijn we natuurlijk veel drukker. Uiteraard, ja. En we vinden het ook gewoon leuk om te doen. Dus we zitten vaak meer te kijken van, kunnen we niet vaker een repetitieruimte boeken dan van, we hebben even te genoeg gehad inderdaad. Ja, nee, dat kan me voorstellen inderdaad. Hoort er natuurlijk ook allemaal bij, maar dat is alleen maar leuk om een idee van te krijgen. En dan gaan we in het tweede uur zeker nog wel op verder. Ik vraag me wel eens af hoe zo'n repetitie er dan aan toe gaat, bijvoorbeeld. Misschien dat we daar dat in mee kunnen nemen. Wie er wel op tijd is en wie niet. Ja, dat gaan we het daarover hebben. Genoeg nog te bespreken. Maar wij zijn nu in elk geval op tijd voor het nieuws van 8 uur, want daar gaan we nu even heen. En dan na het nieuws zometeen zijn we weer terug. En heb je vragen, laat ze vooral doorschemeren via WhatsApp of YouTube. Tot zo. Ewald van Liemt met het radionieuws. Op verschillende plekken in Nederland zijn vandaag woningbranden ontstaan door vermoedelijke blikseminslagen. Onder meer in Hoogezand, Zoetermeer en Appelscha moesten brandweerkorpsen uitrukken. Ook het treinverkeer had last van het noodweer door blikseminslagen en omgevallen bomen op het spoor. Op verschillende trajecten reden vertraagde of helemaal geen treinen. Op de wegen zorgden zware regen en omgevallen bomen voor files en ongelukken, onder meer op de A13 bij Delft. Er komt vanaf december een nieuwe treinverbinding tussen Amsterdam en Parijs. Spoorvervoerder GoVolta gaat dagelijks rijden via Haarlem, Den Haag, Roosendaal, Antwerpen en Gent. De nieuwe verbinding gaat concurreren met de Eurostar, maar de reistijd is met ruim 7 uur wel veel langer. Daar staat tegenover dat het ticket zal te koop zijn vanaf €19. Den Haag krijgt hiermee weer een directe treinverbinding met Parijs en Antwerpen. GoVolta zegt internationale treinreizen betaalbaarder te willen maken. Reddingswerkers hebben in Laos een eerste man levend uit een overstroomde grot gehaald. 7 mannen zaten er al ruim een week vast na zware regenval. De groep was bezig met een zoektocht naar goud toen de grot onder water kwam te staan. 5 van hen werden eerder al levend teruggevonden op zo'n 300 meter van de uitgang. Volgens reddingswerkers worden de overige overlevenden nog onderzocht en is de zoektocht naar die 2 vermisten nog bezig. Uit meerdere landen helpen hulpteams. En het Brabantse dorp Moerdijk hoeft mogelijk toch niet te verdwijnen voor de uitbreiding van haven- en industriegebieden. Het kabinet onderzoekt nu namelijk ook een minder ingrijpend scenario waarbij het dorp kan blijven bestaan. Staatssecretaris De Bad zegt dat er nog geen definitief besluit genomen is. Eerder werd juist uitgegaan van plannen waarbij alle ongeveer 1100 bewoners zouden moeten verhuizen en Moerdijk tegen de vlakte zou gaan. Eind volgende maand volgt het besluit in overleg met gemeente en provincie. Het weer: vanavond en vannacht kunnen er flinke regen- en onweersbuien vallen, mogelijk met hagel en harde windstoten. Het kwik daalt 's nachts naar een graad of 8 in het noorden tot 18 in het zuidoosten. Het waait bijna niet. Morgen krijgen we een droge en zonnige dag met in Limburg regen bij 20 tot 28 graden. Tot zover het radionieuws. De ster van de stad, altijd dichtbij. RTV Maastricht.
Lucas on Air. It's 10 p.m. You're calling again, and I wanna answer. So damn it, I answer. You're telling me why. It's different this time. So I give you an answer. It's the same old answer. If we know us, it's gonna take a turn. Yeah, if we know us, it's gonna crash and burn, burn, burn. I know that you know that we ain't gonna say no. Yeah, we're gonna mess this up. If we know us, I bet you'll show up at my door. I bet I'll let you in that war. We'll dim the lights and pull the shades, but at the end of the day, babe, if we know us, it's gonna take a turn. Yeah, if we know us, it's gonna crash and burn, burn, burn. I know that you know that we ain't gonna say no. Yeah, we're gonna mess this up. If we know us, we know we're better off so. But can't we just pretend we don't know how this ends? If we know us, it's gonna take a turn. If we know us, it's gonna crash and burn, burn, burn. I know that you know that we ain't gonna say no. Yeah, we're gonna mess this up. If we know us, yeah, we're gonna mess this up. If we know us. We Know Us van Ella Langley als opener in het tweede uur van Lucas on Air op RTV Maastricht. Jullie hebben nog steeds een beetje naar je zin, mannen. Een beetje mee. Ja, Noah die heeft er heel veel zin in vandaag. Dat mag duidelijk zijn. Ja, En, zijn zenuwen, nee. Dat is alleen maar leuk natuurlijk. Ja, fijn dat jullie naar je zin hebben hier. De mannen van It Seems zijn vandaag de gast. 29 mei 2026, het tweede uur van Lucas on Air. En die mannen dat zijn Lars, Mark, Noah en Juri, die er een erg leuke sfeer tot dusver van maken. We hebben al 3 platen van jullie EP, mini-EP gehoord. De live demo's heet de EP. En de 3 platen die we gehoord hebben waren Come and Get It, Fake en Fellow Soldier. En we gaan nog 1 plaat luisteren. Dat is I Lost the Plot. En die komt in dit tweede uur van Lucas on Air voorbij. Maar ja, we hadden nog een tweede gedeelte van de vraag van Sonja. En dat is natuurlijk alleen maar leuk. Want we krijgen natuurlijk, we hadden dus het gedeelte wanneer komt een nieuw nummer uit. Daar gaan we straks nog misschien nog wat verder op in. En waar we dan nu even verder op beginnen, wanneer kunnen we jullie live zien optreden? En dat wilde ik even opgooien. Dat gespreksonderwerp wilde ik even opgooien in de zin van, volgens mij zijn jullie wel overigens een band die misschien meer spelen ook al dan schrijven en dat soort dingen, toch? Of ja, ik denk dat als spelen wel flink wat gebeurt, dus laat ik het zo zeggen. We hebben wel gisteren een datum vastgelegd voor een optreden. Inderdaad. Toevallig wel. Inderdaad. We hadden het even goed geregeld. Uit mijn hoofd was het vrijdag 24 juli. Yes. Als dat een vrijdag is. Juli, ja. Juli, en dan bij O'Brien's. Dus ook weer niet te ver hier vandaan. Bij het Emma-plein inderdaad. Emma O'Brien's. Ja, voornamelijk wat ik zo online zag, ja, plekken wat in de buurt hier en daar, toch? Ja. En dat is dan, jij bent voor de datumsmarkt, jij regelt dat allemaal? Of hoe wordt dat gedaan? Nee, bij O'Brien's zijn we wel eens vaker, heb ik al vaker opgetreden. En hij vindt het leuk om ons daar te hebben, wij vinden het leuk om daar te spelen. Dus gisteren waren we daar ook weer even en toen kwam je al vragen wanneer we kunnen. Allemaal even de agenda erbij gepakt en is de nieuwe datum alweer gekomen. Kijk, zo past het inderdaad. Maar
Als jullie een beetje terugkijken, hoe vaak hebben jullie dat al gedaan en willen jullie dat dan ook al in de toekomst vaker gaan doen, neem ik aan? En niet alleen dan bij O'Brien's, maar andere plekken door heel Limburg dan ook wel. Graag zelfs. Ja, zeker. Dat hebben we ook de 5e ondertussen alweer. Ja, maar ik denk inderdaad als we het vaker... Ja, kijk, 1 keer per maand ergens spelen... zou natuurlijk heel tof ideaal zijn, ja, want absoluut. dat halen wij nog niet, nee. Oké. Het is nog echt best rustig, hoor. Ja. Dus mensen die luisteren, als jullie zoiets hebben, nou dat zijn leuke jongens. Houden die data maar goed vrij, inderdaad. Dan maken we een hele gezellige avond bij O'Brien's. Ja, nee, zeker. Maar ja, jullie maken het sowieso van het podium af al gezellig. Laat staan op het podium zelf dus natuurlijk. Maar dan spelen jullie dus gewoon ook de nummers die we horen dan, toch? Ja. En meer. En veel meer. En meer, ja. Ook wat covers en dan nog... want we hebben nog 3 andere songs die we niet opgenomen hebben. Die we dus live spelen. En ja, inderdaad een paar covers. We hebben gisteren ook gerepeteerd. Ook weer een paar covers erbij, hè? Een paar nieuwe covertjes erbij. Dus... ja, kan veel. Dat uurtje krijg je zo gevuld. Meer dan een uur, hoor. Ja. Meer dan een uur. Kijk, dat is alleen maar goed. Dan gaan we het dan zeker nog eens vaker over hebben. Of meer over hebben, laat ik het zo zeggen. Wat er allemaal bij die repetitieruimtes zich afspeelt natuurlijk. Maar eerst gaan we beginnen in het tweede uur van Lucas On Air met Toby Keith, Should Have Been a Cowboy. Allemaal zomerse countryplaten, want dit is ook snikheet hier in de studio. Maar dat past er allemaal bij. I bet you never heard old Marshall Dillon say, Miss Kitty, have you ever thought of running away? Settling down, would you marry me? If I ask you twice and beg you pretty please. She'd have said yes in a New York minute. They never tied a knot. His heart wasn't in it. He just stole a kiss as he rode away. He never hung his hat up at Kitty's place. I should have been a cowboy. I should have learned to rope and ride. Wearing my 6-shooter, riding my pony on a cattle drive. Stealing a young girl's hearts, just like Gene and Roy, singing those campfire songs. Oh, I should have been a cowboy. I might have had a sidekick with a funny name, running wild through the hills, chasing Jesse James, ending up on the brink of danger, riding shotgun for the Texas Rangers. Go west, young man, haven't you been told? California's full of whiskey, women and gold, sleeping out all night beneath the desert stars, with a dream in my eye and a prayer in my heart. I should have been a cowboy. I should have learned to rope and ride. Wearing my 6-shooter, riding my pony on a cattle drive. Stealing a young girl's hearts, just like Gene and Roy, singing those campfire songs. Oh, I should have been a cowboy. Should have been a cowboy. I should have learned to rope and ride. I'd be wearing my 6-shooter, riding my pony on a cattle drive, stealing a young girl's heart, just like Gene and Roy, singing those campfire songs. Oh, I should have been a cowboy. Yeah, I should have been a cowboy. I should have been a cowboy. Lucas On Air. Lucas Le Jeune. Baby, you ain't a keeper. I should probably throw you right back in. I don't know how to read you. When I push away, you pull me back in. You're a mess, but I cleaned it. Said I'm never doing this again. But I left the door unlocked, saved you a spot. See you around 2 a.m. Yeah, boots are on the bed, smoking on a red.
Dasha in Lucas On Air. En het is bijna 7:15. Houdt in dat we door gaan naar de plaat van de maand. Op 29 mei voor de laatste keer deze maand. In deze maand mei dus. De plaat van de maand wat Bittersweet Frictions van Mitch Menzo is. Maar nu is het wel even leuk om de heren aan tafel nog maar eens een moeilijke vraag voor zich te spannen. En dat is namelijk, welke van de 4 van de EP mag toekomstig plaat van de maand zijn? Dat betekent dus dat je 4 weken lang die plaat in de playlist staat van Lucas On Air. Dus dan moet je eigenlijk een favoriete plaat kiezen van de hele EP. En dat kan nog wel eens verschillen binnen een band, leert ervaring. Ja, je hoeft het niet eens te zijn, dat is juist het leuke. We zijn stil aan het overleggen, maar... Stil, maar ik gaan we allemaal voor Fellows? Nee. Ik denk Come and Get It dan. Come and Get It gewoon. Ons best toch wel, ja. We zijn er redelijk snel vooruit. Dus als zo repetities ook gaan en zo. Nou, eens even luisteren. Mark, wat vind jij? Voor mij ook Come and Get It. Het is gewoon waar het allemaal is begonnen. Trek tegelijk dat ding weer weg. Nee, dat is alles wat je mag zeggen. Nou ja, dat is dan bij deze beslist. Maar zijn jullie het vaak zo snel eens? Of gaat het in repetities ook wel eens wat harder tegen elkaar op? Relatief goed eigenlijk. Kijk, soms even gewoon... Even vippen op elkaar, hè. Even zo van, dat moet wat anders of dat moet beter of zoiets. Of daar moet gewoon wat meer tijd... Ja, zoiets. Dat komt wel eens langs. Maar ben je nou aan het doen, man? Ja, precies. Het is gewoon hele dood daarnaast. Ja, maar dat is wat er gebeurt. Je probeert tijdens zo'n repetitie gewoon af en toe wat toe te voegen aan het nummer. Ja, en af en toe slaat het helemaal nergens op. Dan doe je het vooral niet. En af en toe dan zit iedereen zo te kijken. Ja, kan ook wel. Kun je dat nog een keer doen en dan moet je weer even terugdenken wat je ook weer hebt gedaan. En dan, soms lukt dat gewoon. Nou, dan is Come and Get It een toepasselijke beschrijving van dat ook allemaal, vind ik. Dus dan schrijven we dat nu ook op als de toekomstige plaat van de maand. Voor nu de laatste keer dus, Mitch. Je luistert naar Lucas On Air. Hey, ik ben Mitch Menzo en deze maand is Bittersweet Frictions plaat van de maand bij Lucas On Air. Finding luck in normality, getting hurt in everything I see. No addiction left me in a friction. No more exciting when writing, stuck in hiding. Lost my ways, tracking days. No new tracks as it shatters as glass. Lost friends along the way, finding new words that make you stay. How do I get away? How do I get away? Lost my ways, tracking days. No new tracks as it shatters as glass. Mitch Menzo met Bittersweet Frictions als laatste keer plaat van de maand in Lucas On Air. Gaan we nu door naar de battle. En er staan tegenover elkaar twee singer-songwriters. Alhoewel een van die twee een duo is. En dus eigenlijk een soort van twee singer-songwriters tegenover elkaar. Twee gasten dus die in het verleden te gast zijn geweest bij Lucas On Air. Onder andere Barn and Bell, dat zegt de heer aan tafel wel wat. Zeker. Toppertjes. Harold Konings, dat zeggen jullie dan weer niet wat minder. Maar de insteek van deze week is nieuwe platen. Dus alle twee nieuwe muziek uitgebracht. Barn and Bell hebben de plaat Thank You uitgebracht. En Harold Konings heeft witte wien en sigaretten uitgebracht. Dus niet zo goed voor je, maar misschien de muziek wel. Dus dat... past. Klinkt nu al als een leuke plaat. Ik wist dat je het ging zeggen. Maar deze twee zijn in het verleden te gast geweest in Lucas. En misschien dat jullie ook willen meeluisteren, heren. En dan kunnen jullie een mening over vormen. Ondanks dat jullie Barn and Bell natuurlijk al een beetje kennen. En natuurlijk Harold ook wel een kans geven. En dan welke van deze twee wil je volgende week in de playlist horen? Dat kun je thuis als luisteraar beslissen. Kun je naar social media gaan. @LucasOnAir op Facebook en Instagram kun je stemmen. En ook Harold Konings en tegenover Barn and Bell. Eén van die twee staat dus de volgende week in de playlist. En we beginnen met Barn and Bell.
to put that smile back upon my face. For that I thank you. Oh, if I didn't have you by my side, if you weren't there to hold me tight, I think that I would lay there still. Oh, only you know how to brighten my day, make me laugh and wipe my tears away. You make sure you always will. Fill my days with living in my mind, finding ways to pass the endless time. And I felt empty, empty in my heart. Though you had plenty of love right from the start. Thought I needed nothing, then you gave me a lot. For that I thank you. Oh, if I didn't have you by my side, if you weren't there to hold me tight, I think that I would lay there still. Oh, only you know how to brighten my day, make me laugh and wipe my tears away. You make sure you always will. Never thought that in the darkness I would find this light you lit up. Found my lighthouse, keep me safe at night. Oh, if I didn't have you by my side, if you weren't there to hold me tight, I think that I would lay there still. Oh, only you know how to brighten my day, make me laugh and wipe my tears away. You make sure you always will. Oh, if I didn't have you by my side, if you weren't there to hold me tight, I think that I would lay there still. Oh, only you know how to brighten my day, make me laugh and wipe my tears away. You make sure you always will. For that I thank you. Je luistert naar Lucas on Air. Dit is op Studio Brussel, de broertjes. De broertjes Gallagher. Die gaan we spelen, vooralsnog alleen in Engeland. Hij wordt niet in de gezet steed door zijn tour. Ja, dat zij doet. De eindigt hier met een zomerse dag in Utrecht, vlakbij waar hij ooit begos. En daar is schijnen, dat aan zou komen, verhouden het ons allebei. Toch angst voorgesteld, want dat is je tegen mij. Ja, dat is je tegen mij. Is het voorbij? Witte wijnen en sigaretten, je zoveel kwijt en al dat spiet. Al die jaren al een tijd, maar nu is er witte wijn. Nu is er witte wijn. Ik rijd op bruisjes om luckies in te slaan op een parkeerplaats bij de grens. Stijg ik vlot de eerste aan. Ik weet ook wel dat dit niet zo kan duren. Alle schulden en schaamte blaas ik wie rook weg in de wind. En een mirakel, ik hoop echt op een mirakel. Tegen beter weten in is dit de alcohol die kalt. Want zo ik nuchter voor ons vechten. Ik weet zelf ook goed
het is gedaan. Witte wijnen en sigaretten, ja zoveel kwijt en al dat spiet. Al die jaren, al die tijd, maar nu is er witte wijn. Nu is er witte wijn. Witte wijnen en sigaretten, ja zoveel kwijt en al dat spiet. Na al die jaren, al die tijd, maar nu is er witte wijn. Nu is er witte wijn. Dit is dus Harold. En daarvoor is de Barnum Bell. Alle twee wel een beetje de country-stijl. Een soort van Limburgse countrymuziek kun je het wel doen. Ik vind voornamelijk het drumritme hierin wat weg hebben van countrymuziek. Ik weet niet of jij je daar als drummer op aansluit, Mark. Ja, het is wel een beetje die trainbeat die er altijd achter zit. Ja, ik vind dat een soort paardengalop ruikt, maar trainbeat is misschien een betere benaming voor dat inderdaad. Kan ik jullie voorkeur vragen? Welke willen jullie de volgende week in de playlist horen? En dan misschien een mooi muzikaal gebied dan? Persoonlijk zeg er al witte wien en sigaretten. Ik vind hem wel lekker klinken. Dus, ik vind Barnum Bell echt schatjes, maar ik ben het inderdaad ermee eens. Ik vond die witte wien en sigaret heel leuk. Ja, wat ik er vooral leuk aan vind is dat het dus een Limburgstalige muziek is. Dat heeft al wel een charme en dat vind ik wel leuk bij dit nummer. Dus inderdaad ook witte wien en sigaretten. En dan jij, Mark, maak het 4-0. Ja, ik denk dat ik het 4-0 ga maken. Zo. Dan zie je maar weer, we zijn zo makkelijk. Weer zo snel eens. Dat is zo makkelijk, hè. Maar dan heeft de Barnum Bell iets goed te maken op socials. Maar dat kan allemaal via Lucas Neer. Of hebben wij nou iets goed te maken aan Barnum Bell? Ja, dat misschien ook. Maar jullie kennen ze goed, dus dat scheelt dan alweer. Dus je kunt het stemmen op social media welke je volgende week in de playlist wil horen. En het Maastrichtse duo, dat is ook alweer zo. Jody Moon, ik weet niet of dat alweer wat zegt. Ja. Wel ook weer een hele goed duo. Die hebben vorige week gewonnen met hun nieuwste plaat Knowing. En ook heel goed gitaarwerk in deze plaat. Ja, net zoals met de muziek van It Seems ook wel het serieuzere gitaarwerk in de plaat van Jody Moon.
We gaan het is even over die repetities van jullie hebben, want dat is nog niet iets wat we... Ja, we hebben het wel een beetje aangeraakt, maar nog niet in zijn geheel besproken. Want hoe vaak per week, waar en wie komt dan te laat? Dat was de vraag die ik Mark opvraag. Laten we beginnen met wie altijd te laat komt. Nee. Juri. Yes. Maar dat wordt wel gecompenseerd met een biertje. Ja, hij doet altijd meteen een rondje voor ons halen, dus dat is wel heel lief. Nee. Ik ben ook heel snel klaar met alles opzetten. Dus wat dat betreft... dat is waar. Dat kost mij weer wat meer. Tussen haakjes dan wel. Hebben jullie een bepaalde routine die jullie volgen bij een repetitie? Van, zo komen we erin en zo gaan we dan door schrijven, spelen en zo? Toch. Ik bedoel, als we zeggen van even opwarmen, is het toch wel even come and get it. Ja, ook voor de sound even te luisteren. Met een beetje tempo erin en dan zo'n beetje, dan ben je lekker warm gedraaid. Ja, en dan kijken we altijd. Ja, vanuit thuis even kijken, doen we setlist gewoon inderdaad. Want we hebben meestal wel iets van een lijstje waar we ons aan houden. Vaak ook voor optredens natuurlijk een beetje zo voorgezet. Maar of dan zijn we de vorige keer met iets geëindigd en was het eigenlijk tijd om te gaan. En dan, of we hebben gezegd van hier moet iedereen even thuis een beetje naar kijken. Dan pakken we dat wel als een van de eerste op. Oké. En een setlist, zouden jullie dan dus op een podium staan? Want dat is natuurlijk waar je voor repeteert. Wat dus ook steeds vaker gaat gebeuren. Wat is die volgorde die je dan aanhoudt? Zit daar een gedachte achter? Ook wel, ja zeker. Ja. Dus we draaien de nummers vandaag op volgorde van de EP, maar is dat... Ja, dat is ongeveer ook wel dat als volgorde enigszins. Met daartussen dan af en toe dan covers. Een beetje afwisselen als het ware. Ja, want jij hebt natuurlijk we hebben nog niet echt genoeg platen om zelf in heel, laat maar zeggen, anderhalf uur te vullen. Dus ja, dan hebben we inderdaad wat covers. Maar dat proberen we zo goed mogelijk af te wisselen. Soms 2 platen van ons, soms 2 covers, zoiets. Ja. Maar uiteindelijk worden het volledig jullie platen. Uiteindelijk is dat wel de bedoeling. Met misschien dan toch nog een stiekem een covertje kan er ook zijn. Tuurlijk. Een beetje de aandacht erbij houden voor de mensen die dan zoiets hebben van, maar wacht eens even, die ken ik. Ja, dat is wel leuk eigenlijk om te doen. Ja, zeker. Welke nieuwe nummers er nog aankomen, dat moeten we ook nog maar eens bespreken. Want ik wil natuurlijk wel weten wat dat in het specifiek is. Of welke nummers jullie dan natuurlijk al live spelen. Want als je dus in het publiek staat, dan hoor je dat natuurlijk allemaal voorbij komen. Dus dat komt zeker ook goed. Gaan we ook absoluut bespreken. En heb je nog vragen voor die hier aan tafel voor het laatste half uur van Lucas on Air? Geef ze vooral door. Hier zijn Riley Green en Ella Langley. I was all but 22, I think at the time. I'd been out on the road, lonely at night. And it'd been a while, so it was on my mind. Well, I saw him walk in with his cowboy hat. And I thought to myself, I could use some of that. His boots like glass on a sawdust floor. Had moves like nothing I'd ever seen before. So I walked right up and I pulled him to the side. I handed that man a beer and looked him in the eyes. And I said, baby, I think you're gonna wanna hear this. Then I told him, excuse me, you look like you love me. You look like you want me to want you to come on home. Baby, I don't blame you for looking me up and down across this room. I'm drunk and I'm ready to leave, and you look like you love me. Well, I was down at a local beer joint with a few of the guys when this cute little country girl caught my eye. And boy, let me tell you, she was the prettiest thing I'd ever seen in a pair of boots. Well, she walked right up to me, handed me a beer, gave me a look like, let's get out of here. And that's when I realized that she was every cowboy's dream come true. She told me this right here. She said, excuse me, you look like you love me. You look like you want me to want you to come on home. And baby, I don't blame you for looking me up and down across this room. I'm drunk and I'm ready to leave, and you look like you love me. All right now. So if you ever see a man in a cowboy hat, and you think to yourself, I could use some of that, don't waste your time. Just give him this here line. Goes a little like this.
Excuse me, you look like you love me. You look like you want me to want you to come on home. And baby, I don't blame you for looking me up and down across this room. I'm drunk and I'm ready to leave. And you look like you love me. I'm drunk and I'm ready to leave. And you look like you love me. Riley Green, Ellie Langley en You Look Like You Love Me en Lucas Meer op RTV Maastricht. Nog zo'n 25 minuutjes te gaan in de hitte hier in Maastricht. Het is lekker broeierig, lekker warm, maar de heren maken er wat moois van hier in de uitzending. En we hebben nog één plaat voor jullie te goed, hè, van It Seems. Dat is I Lost The Plot. Tevens ook de kortste plaat dan weer van de EP. Dus het schommelt echt enorm, want deze is maar 2 minuten maximaal. Dus we zijn er redelijk snel doorheen. Punk kijken wat dat betreft. Dus, tot slot, we gaan ze gewoon allemaal af qua betekenis. Dus deze ook. Wat is het hierbij? Kijken we Juri aan dan natuurlijk. Ja, vooral wel even snel shout-out naar die fotograaf van ons, Jeroen Klaassen, JC Creative Shots. Ja, die jongen doet altijd goed werk. Hij appt ook al dat hij aan het kijken en luisteren is. Ik geef die jongen ook maar eens even shout-out homeboy! Nee, I Lost The Plot. Het zit hem in de naam, I Lost The Plot. Gaat het ergens over? Nee, het is klinkklare onzin. En dat is gewoon leuk. Dat is echt gewoon waar het over. Ik heb gewoon maar die tekst liggen te schrijven en denk van, ik ga het gewoon echt zo achterlijk mogelijk gewoon makelijk. Ja, deze plaat was ook nog helemaal niet eens af toen wij in de studio zaten. We hadden eigenlijk maar 3 songs. En deze hebben we in die studio in een uurtje nog afgemaakt. We hadden net het gitaarriffje net af volgens mij wat de bas ging doen. En voor de rest hebben we dat tijdens het opnemen hebben we dit eigenlijk wel, ja. Zo snel was het gegaan. Dus zo kan het ook gaan. Dus dat is misschien de reden waarom die zo kort is. Nee, af is gewoon af. Dat is af, hè. Ja, maar jij zei net inderdaad, tussen de opnames in hier, zei je ook van, ja, daarbij I Lost The Plot was inderdaad best vaak dat we gewoon zoiets hadden van, hier hoeft niks bij. Dan is het maar 2 minuten, maar ja, dan 2 minuten waar we heel tevreden mee zijn. Het is ook 2 minuten best wel veel energie. Ja. En dan is het gewoon klaar. Ja. Nice. Nou ja, goed, alleen maar goed dat je er zo dus... Ik vind de dynamiek erin dus wel leuk. Dat de ene plaat wat langer is, de andere wat korter. Maar dat jullie er voornamelijk zo snel eensgestemd over zijn. Ik denk niet dat veel bands dat hebben. Dus ik denk dat jullie wat dat betreft daar wel een uniek in zijn. Niet alleen maar qua muziek, maar ook qua aanpak wat dat betreft. Dus alleen maar goed. Nou, dan moeten we nog één ding doen. En dat is I Lost The Plot zelf luisteren. Nu, normaal gesproken laat ik ze ook voor de gasten zelf aankondigen. Dus ja, wie wil die eer hebben? De laatste van jullie eigen plaat aankondigen. Iedereen kijkt daar nog. Dat is wel echt iets voor heel leuk. Dus ik start hem in en dan mag jij de rest doen. Die lieve dames en heren, hier is hij dan. De allerlaatste plaat. I Lost The Plot. Van ons, It Seems. Niet van de uitzending inderdaad. We hebben nog 2 minuten. Ja, oké, dan van ons. Forget my attitude, I'm not so good. I brought along like a broken record, but now it's done. Till I'm fully blasted. It's just another day, another life. I might just say, feeling pretty fine. Don't need to sleep, I keep on running. I'm falling deep, really look stunning. Goodbye. Yes, I think I'm wrong. I'm just having fun. Watching somewhere wrong. I'm sorry to say again. I just don't recall. My heart is pounding. I'm just about to blow. Can't wait at all. In facing sorrow. Lying on the ground. Really all alone. So tell me now, where am I supposed to go? It's just another day. Another life. I might just say. I'm feeling pretty fine. Don't need no sleep. I keep on running. I'm falling deep, and it looks stunning. Ja, zoals gezegd dus.
kort plaatje van It Seems I Lost the Plot. Dat is hem. En daarmee hebben we alle nummers die online staan van It Seems in elk geval gedraaid. Jij hebt er nog even de dansmoves erbij gepakt. In de tussentijd, Noah. Wordt er ook zo gedanst in de zaal als jullie dan spelen zijn? Ik beweeg wel veel als ik speel, ja. Maar of de mensen het publiek? Nou ja, laatst. Vorige keer hadden we de mensen lekker emotion aan het springen, ja. Nou ja, dat is toch wel mooi om te zien dan. Dat willen we. Ja, energie. Ook bij het publiek. Heerlijk. Zeker. Nee, dat moet je ook uitstralen op het podium zelf natuurlijk. En dan wordt het vanzelf wel overgenomen. Maar ik denk dat dat bij jullie geen probleem is. Al helemaal niet met die specifieke dans. Nee, hij ging ook niet helemaal lekker, maar... Alsof je nog niet warm genoeg hebt. Je moet er toch even over hebben, showbiz. Ja, ik doe het je niet na in elk geval. Ik doe het je niet na. En nou ja, goed. Deze 4 platen staan dus online. Maar jullie zeiden al, als jullie dan op het podium staan, zoals de Beatles staan te dansen, dan... Dankjewel, by the way. Dan spelen jullie nog andere nummers, dus die nog niet uit zijn. Welke nummers zijn dat? En wat is daar dan nog de boodschap bij? Ja, één is een geheimpje. Ja, eentje mogen we eigenlijk niet zeggen. Nee. Dat is... Classified. Maar dat komt wel nog... dat is dan ook denk ik wel de 24e te horen. Hè? Ja. De 24e is je wel te horen. Ja, die hebben we dan wel af, denk ik. Voor de mensen die echt een première willen, komt de 24e. Het wordt echt super vet. Ja, het wordt lachen inderdaad. Ja, en die andere... Ja, die zijn... Ja, hoe moeten we die uitleggen? Just Another Day and Heat on the Street. Zo heten ze. Ja. En Just Another Day is een beetje zo'n... Ja, nu ga ik weer niche references maken, maar een beetje Henry Rollins band, een beetje wat rustiger baslijntje met toch een beetje power in het refrein. Ja, absoluut. En Heat on the Street is ook weer tempo, energie. Ja, heel snel. Ja. Maar dus, ook met inderdaad de gedachte erachter, want het is Heat in the Street. Snel. Race. Ja, het is een race als het ware inderdaad. Ja. Maar qua stijl sluit het dus wel aan op de rest van de EP. Ja, zeker. Want ik hoor jullie dus ook zeggen... Het zijn wel weer precies verschillende nummers, maar uiteindelijk sluit het wel allemaal gewoon op elkaar aan. Dat is wel het idee. Want ik hoorde jullie dus ook zeggen, want het gaat misschien ook wel meer zelfs de metal kant op, helemaal voor de uitzending. Wat nieuws jullie maken. Prikkels. Ja, prikkels vind ik veel te zeggen metal. Ik denk dat het toch nog echt dood-eigen punk is. Gewoon lekker punk, alternatieve rock. Ja, precies. Kan van alles zijn dus. Maar het is in elk geval It Seems. Dat mag duidelijk zijn. Absoluut. En we kijken eruit naar wanneer er nog nieuwe muziek uit gaat komen. En wat nog allemaal de ambities zijn met de bands. Daar moeten we het zo meteen nog maar eens even over hebben. Maar eerst Lone Star en No News. Someone you gotta let them go. She hollered, when I find myself, you'll be the first to know. Ooh, no news. I learned to do the laundry, feed the cat and clean the house. I promised to be patient while she worked her problems out. When she packed her bags, her destination wasn't clear, but I sensed that her intentions were honest and sincere. Ooh, no news. She could telephone, tell a friend, tell a lie about where she's been. Send the pigeon, send the fax, write it on a post-it pad, send a signal up in smoke, tap it out in Morse code. I prefer a bad excuse. No news. Her mama's been a little vague as to her whereabouts. Her sister says, I'm certain your romance is headed south. I don't have a single doubt that she's still in love. My level of anxiety is just a product of no news. She could telephone, tell a friend, tell a lie about where she's been. Send the pigeon, send the fax, write it on a post-it pad, send a signal up in smoke, tap it out in Morse code. I prefer a bad excuse. She missed her bus, missed her plane. Surely this can be explained. Lost her car at the mall, got locked in a bathroom stall, playing guitar with the band on the road with Pearl Jam, buried with the Grateful Dead, came back as a parrot head, got derailed, got de-iced, offered as a sacrifice. FBI, CIA, if they've seen her, they ain't saying no news.
Lucas on Air. She cut me loose and caught herself a somewhere wind. I haven't heard a word and haven't seen her since. She disappeared quicker than this double shot of gin. 'Cause everybody at the bar started asking, how's your girl? She ain't my girl. Where's she been? I ain't quite sure. Good question, no telling, but I'm betting she's probably in Texas. Amarillo, all I know, George Strait said it. Yeah, that's where all them exes go. If she ain't with me out here in Tennessee, then I don't know where she's headed. If I'm guessing, I reckon she's probably in Texas. She's probably in Texas. She might be down in Georgia at her mama's for the week. Could be Carolina, California, something's telling me. She's somewhere in the Lone Star State with all the rest. Yeah, that one king song knows best. She's probably in Texas, Amarillo, all I know, George Strait said it. Yeah, that's where all them exes go. If she ain't with me out here in Tennessee, then I don't know where she's headed. If I'm guessing, I reckon she's probably in Texas. She's probably in Texas. How's your girl? She ain't my girl. Where's she been? I ain't quite sure. Good question, no telling, but I'm betting she's probably in Texas. Amarillo, all I know, George Strait said it. Yeah, that's where all them exes go. If she ain't with me out here in Tennessee, then I don't know where she's headed. If I'm guessing, I reckon she's probably in Texas. She's probably in Texas. She's probably in Texas. She's probably in Texas. Blake Shelton, Texas. Nou ja, zo voelt het wel hier in de studio, want het is nog steeds heel erg warm. Maar het schijnt wat minder warm te worden dit weekend. Maar dat gaan we natuurlijk maar zien hoe dat nog allemaal verder gaat. En zo'n repetitieruimte zal het ook wel lekker warm zijn natuurlijk. Hè? Dat was gisteren bijna niet meer te doen. Maar we hebben het gedaan. Hebben we het overleefd, dat is het belangrijkste. IJskoud bier. Ja, extra bier. Dat is de oplossing. Je moet er wat voor over hebben om natuurlijk de band wat succesvol te maken, om dat te laten groeien. En daar vraag ik me dan ook wel bij af van wat daar precies de plannen voor zijn. Want ja, jullie zijn op een aardig pad, jullie zijn hiermee begonnen. Maar is dit nou iets wat jullie echt wat groter zouden willen maken en meer mee bezig zouden willen zijn dan nu? Nou, absoluut. Zeker, als het de droom mag zijn, ja zeker. De droom is natuurlijk inderdaad gewoon hier echt je werk van maken, laat maar zo zeggen. Dat je hier gewoon van kan verdienen, dat je gewoon echt ervan kan leven. Nou ja, dat is natuurlijk een grote droom. Maar die moet je hebben, een grote droom, toch? Zeker. Hoge ambities. Stappen moeten gemaakt worden, dat wel, ja. Maar weet je, als een mate. Zo hebben we ook over een paar weken gaan wij gewoon met z'n allen gezellig naar Gerra om te kijken. Het zou ook een goede ambitie zijn om te kijken of we daar gewoon een keer kunnen gaan staan. Aan de andere kant. Zeker. En goed, dat is een ambitie die veel mensen hebben. Dat is ook alleen maar goed. En dat moet je ook hebben. Maar ja, hoe denken jullie dat? Hebben jullie enig idee van oké, deze stappen willen we graag zetten of hier willen we graag zijn in zoveel jaar met de band om dat wat groter te maken, zeg maar? Niet echt iets concreet zozeer, maar ik denk wel dat we zeggen van we willen wel een... Ja, want je hebt hier van de muziekgieterij op dat 043. Ja. Dat is heel leuk. Van vroeger was het met bruis af inderdaad. Dan kon je heel makkelijk staan. Nou, nu in dit geval 043. Dus het zou leuk zijn als we daar al eigenlijk een begin kunnen maken. Ja, precies. En op die manier eigenlijk al een beetje meer gezien kunnen worden. En ik denk dat een leuke volgende stap ook is om gewoon het album te maken en uit te brengen. En gewoon kijken wat mensen daarvan vinden, of het aanslaat. En, dat eigenlijk, ja. Maar dan wil ik wel van tevoren al wat meer op plekken gespeeld hebben. Ja, ook dat je een beetje naamsbekendheid creëert is sowieso wel... Daarover gesproken, want we hebben niet gezegd, maar oktober, hoogstwaarschijnlijk. De datum was volgens mij 24, maar dat kan veranderen bij de Griendgarage. Ja, Griendgarage. Dat spelen we ook, ja. Maar dat details, dat komt nog allemaal. Dus nee, zeker. Volg de Insta. Maar wat ik daarvan wat wel opvallend dan bij vind, is dat jij dan zegt nog maar van... ik wil wel eerst meer gaan spelen op plekken. Er zijn artiesten of er zijn bands die zeggen, nou, we willen juist
eerst eigen nummers hebben en daarna pas op pad gaan. Dus dat vind ik dan voornamelijk het... Maar ja, wij hebben natuurlijk die demotjes al. Hè. We hebben 4 nummers staan eigenlijk al online. Dus er staat al iets. Dus daar kun je al eigenlijk al naar luisteren. Dus nu zit gewoon, vind ik, lekker spelen. En in the meantime gewoon lekker de rest van de platen maken. Tot we gewoon een volledige album kunnen maken. Ja, en we weten dus van Juri, nou, jij bent degene die de teksten maakt, of de melodieën maakt, enzovoort. Dus een beetje de boodschap erbij doet. Is er dan iemand anders die een beetje het oppakt van buitenband af, van optredens regelen, een soort van de manager zijn? Nou, het wisselt erg af natuurlijk. Ja, maar redelijk het is, 50-50. Ja, weet je, over het algemeen zeggen we wel van oké, kom, we moeten weer eens even op Instagram wat gaan zetten, want dat doen we net niet genoeg. Dat laat zich wel wat blijken. Dus gisteren hadden we even inderdaad de moeite gedaan om snel nog een reeltje te maken. Die was leuk. Die was leuk. Even snel. Maar ja, het wordt een beetje uit de mouw geschud zo. Maar dan mag wel wat vaster schema aan vastzitten. Ja. Maar het is natuurlijk ook een beetje... tot nu toe waar we spelen is ook een beetje gewoon via mensen die we kennen. Ja, precies. Dus je hebt natuurlijk niet echt een manager of zoiets in wat we zeggen. Dus ja, het is een beetje... Ja, je komt gewoon soms eens wat tegen en dan ga je spelen. Ja. Dat is het eigenlijk. Maar ja, wat we meer regelmatig in vinden of zo, die ambitie is er dus wel. Die is er zeker. Maar dat is alleen maar goed om te weten. Dus nogmaals, mensen die luisteren, die festivaletjes hebben of whatever, die willen dat wij komen spelen. Graag. Hit us up. Absoluut welkom. Dat kun je dus doen via de socials waar je dus Lucas on Air ook al voorbij ziet komen. En de rest van de week nog allerlei highlights van deze show voorbij ziet komen. Maar eerst hebben we nog 2 echte zomerse countryplaten. Laten we beginnen met Thomas Rhett en Riley Green, Half of Me. En daarna Outskirts. I'm supposed to fix the fence, but when the sun beating down on me, it's hard to make it make sense. Half of me wants a cold beer, yeah, that's a cold hard truth. And when the refrigerator stopped full of them, tell me what's they born to do. I ain't even trying to fight, it's already been decided. The sky and the mountains are blue. Half of me wants a cold beer, and the other half does too. Yeah, I kinda need to wash my truck, but hell, I kinda don't care. I think old Alan Jackson said it best. It's 5 o'clock somewhere. Half of me wants a cold beer, yeah, that's a cold hard truth. And with the refrigerator stocked full of them, tell me what's it boy to do. I ain't even trying to fight, it's already been decided. The sky and the mountains are blue. Half of me wants a cold beer, yeah, the other half does too. Yeah, half of me wants a cold beer. If I did what I should be doing, buddy, that would really ruin all the fun. Yeah, there's a world of bad decisions out there, but this ain't one. 'Cause half of me wants a cold, cold beer. Yeah, that's a cold, hard truth. Yes. And when the refrigerator stopped full of them, tell me what's they born to do. I ain't even trying to fight, it's already been decided. The sky and the mountains are blue. Half of me wants a cold beer, and the other half does too. Yeah, half of me wants a cold, cold beer. The other half wants to. Je luistert naar Lucas on Air. There's so much going on in this town. To keep me busy, I've been running around, up and down all these avenues, doing everything but thinking about you. As long as I stay on them, I'm fine. The city side of those city limit signs, you don't really cross my mind. As soon as I get out here on the outskirts, I wish I was running by your house first.
Something about a summer in the South sure shines like gold down these old Round Bell River Valley back roads, way back in the holler where the grass grows. God almighty, baby, we were that close to ditching this town, settling down out here on the outskirts. If I'd have had a lick of damn sense, I'd be on the greener side of that fence. Little starter house we finally outgrown, 1,200 feet we're about to add on. Smiling out there watching them, big old yellow buckets about to break ground, while you're shooting all my baby names down. As soon as I get out here on the outskirts, I wish I was running by your house first. Something about a summer in the South sure shines like gold down these old Round Bell River Valley back roads, way back in the holler where the grass grows. God almighty, baby, we were that close to ditching this town and settling down out here on the outskirts. I'm over all these Saturday nights, I miss the stars in your eyes. We were gonna give up on the fast life, have a couple babies, raise them up right, take them to the river, get them baptized. Back in our day, if I'd have just stayed, I wouldn't be living in this condo, hanging out with Haley from Toronto. God almighty, baby, we were that close to ditching uptown, putting roots down out here on the outskirts. Outskirts van Sam Hunt sluit deze uitzending van Lucas on Air alweer af. 29 mei 2026. Hartelijk dank voor het luisteren iedereen. We waren er behoorlijk wat, ondanks dat we wat problemen hadden met de stream. Want normaal gesproken is de stream altijd live op de Visual Radio website van Maastricht, of RTV Maastricht. Maar dat systeem daarachter, wat daarachter zit, wat RTV Maastricht dus een licentie voor betaalt, dat heeft serverproblemen dus vandaag. Dus nou, is die licentie meer dan waard. Normaal gesproken wel natuurlijk, maar in dit geval was dat even niet. Dus daar kunnen we allemaal niks aan doen. Daar kan RTV helemaal niks aan doen. Maar waren we dus wel live op YouTube en daar hebben we heel veel mensen gekeken. Dus hartelijk dank voor het kijken en luisteren. Jullie hartelijk dank voor jullie komst, heren. Nou, jij bedankt. Jij bedankt voor ons hebben inderdaad. Nou, dat is fijn om te horen. Want ja, niet de laatste keer natuurlijk dat jullie te gast zijn bij de show. Want er komt dus een album aan, of er komt een EP aan. Ja, wat is de eerste stap, zeg maar, daar in een EP of een album? Album. Ja. We merken gewoon dat die songs nu echt aan het komen zijn. Dat we binnen de kortste keer de album gewoon gevuld moeten hebben. En dan is het dus de bedoeling om die nummers die jullie nu al hebben, de demos die we dus geluisterd hebben vandaag, overnieuw op te nemen in een wat hogere kwaliteit of zo? Ja, ook gewoon fatsoenlijk masteren en alles. Gewoon eigenlijk alles sleutel eraan doen. Om het gewoon, inderdaad een finished product te maken. En dan, dat wordt allemaal album dan. Okay. Dat gaan we gewoon ook even opnieuw even kijken naar originele songs, zoals dat van de live demo's. Even misschien hier en daar nog aanpassingen als het moet of niet. Maar dat gaan we dan allemaal even ondervinden. Dat zit dus redelijk dicht bij het resultaat wat het uiteindelijk zal worden. Dus die 4 nummers. Dan zijn je er dan over uit wat er nog de rest komt. Want een album is meestal 12 nummers, zoiets. Of worden het 12 nummers, of wat minder? 10. We gaan ook snel de songs blijven komen. Ja, ik moet zeggen, ze gaan echt heel snel de laatste tijd. Dus misschien halen we 12 nog zelfs wel. Oké. En als je dan zo, want jij bent dan de song, de liedjesman natuurlijk, Juri. Is er dan nog één onderwerp van een song of zo wat dan nog op dat album komt waarvan je zegt van ja, dat vind ik nog wel leuk om even toe te lichten? Als toegift te geven van deze uitzending? Van wat al is gemaakt of wat er nog komt? Wat nog moet komen, ja, wat een idee is. Ja. Nou, dan word ik ook op de spot gezet, hè. Die weet ik ook niet zo inderdaad. Dat doen we natuurlijk. Ja, lekker zuipen met de boys. Ik heb geen idee. Dan gaan we daar een liedje over maken nu. Ja, blijkbaar. Maar oké, cool. Nou ja, je hoort het hier. Bij deze.
Maar qua betekenis achter een plaat of zo, want er liggen er dus wel nog wat. Ja, een paar nog wel inderdaad. Maar ik had het nog even op de achtergrond. Dat gaan jullie allemaal nog horen. Dat komt online te staan. Dus, Man weet niet waar hij het over heeft. Mag ik wel zeggen als zijn broer natuurlijk, hè? Nee, ja, dat doet hij expres. Nee, maar we gaan het zien wanneer het album eruit komt. Ik hoop dat het snel komt. En als het dan al eenmaal er is, laat het vooral weten. Want dan als jullie een plek zoeken of zo om het, hoe noem je het, te releasen. Als jullie dan geen release show die dag hebben of zo. Maar de week daarna of zo, dan is dat wel leuk om dan meteen het hele album te draaien. En het in zijn geheel over te hebben. Dus wat dat betreft. Echt super. Zeer graag. Bij deze. Dan is dat bij deze afgesproken voor een volgende keer. Volgende week vrijdag, dan is Lucas en er in elk geval ook weer. Dus voor alle mensen die vandaag hebben ingeschakeld. Ik zou hopen dat je dat volgende week uiteraard ook weer doet. Vrijdag tussen 7 en 9. Elke week een band, elke week een artiest te gast enzovoort uit Limburg of omgeving. Dus tot de volgende week. Voor nu een fijn weekend. Doei! Vanuit